Maarten, waarom missen jouw columns het stilistische vuurwerk dat je verbaal wel hebt als je op televisie verschijnt? Hoe komt dat? Omdat schrijven en praten twee totaal verschillende activiteiten zijn. Als je praat, dan gaat dat toch min of meer spontaan. Je kunt niet elk woord wat in je brein opborrelt op een goudschaaltje wegen. Dus je zegt gewoon wat je voor de mond komt. Het is alsof er een soort automaat wordt aangezet en je begint te praten. Maar als je zit te schrijven, zit je daar dus in je pieren eentje achter je bureau. En je schrijft een zinnetje op. Dat is al, het is ook een andere mechaniek in feite. Want het gaat via een, je moet het opschrijven. En je kunt daarover nadenken. Dus je schrijft erop en denk je, ja, is dat nou wel zo? Zou je niet ook het tegenovergestelde kunnen beweren met evenveel gemak? Of ik denk van, ja, ik zeg dat nou wel, maar klopt dat ook? En dan ga ik rommelen, ik ga iets opzoeken, zou dat wel waar zijn? Maar meneer Van Rossum, u als deskundige, die gedachtenstroom, die is toch niet wezenlijk anders dan wanneer je een column schrijft? Als jij voor die camera zit. De manier waarop het dan uitkomt is naar mijn idee wezenlijk anders. Ik ben een aarzelende schrijver en ik ben een apodictische spreker. Hoe komt dat verschil? En ik moet zeggen dat ik ook wel eens terug in de taxi denk van, zo de je. Dat heb ik nou toch weer gezegd, hè? Dat had ik misschien beter niet kunnen doen. Terwijl in die stukken die je schrijft heb je dat niet, want daar zit je. Vergeet ook niet dat het een betrekkelijk lang duurt. Zo'n stuk is 750 woorden. Ja. Dat leest geloof ik de normaal begaafde mens. Ja. Die leest dat geloof ik in 3 minuten. Ja. En zelfs als je dat vrij vlot op papier zet, ben je daar toch 2 uur mee onder de pannen. Dus dat is een heel langdurig proces waarin je dat relatief kleine stuk hebt zitten maken. Dan heb je er bovendien vaak al dagen over nagedacht. Van zal ik eens zeggen, waar moet het er zo over gaan? Dus schrijven is simpelweg anders. De enige manier waarop je het een op het ander kunt laten lijken is, dan moet je volgens mij vooral geen column schrijven, maar dan moet je eigenlijk hele grote stukken tekst schrijven. Het valt me altijd op dat als je aan een boek werkt, je kunt maar schrijven, je hoeft niet te denken, word koud, god allemachtig, 668 woorden, ik heb nog maar. Nou, jij rekent het even uit natuurlijk, daar ben ik niet knap genoeg voor. Als je een boek schrijft, denk je, ja, dit kan ik er eigenlijk ook wel inzetten. De lollige anekdote, wat maakt het uit? Een halve bladzijde meer of minder. Nou, toch is het. En dan schrijf je, nee, je moet me even uit laten praten. Ja, dat doe ik altijd al. Ongelukkigerwijze. Ik kom toch even, ja goed, oké. Okay. En dan schrijf je, tenminste dat doe ik dan, elke dag 1000 woorden. Ja. En dan raak je ook je schrijfdrempel kwijt. Ik wil niet zeggen dat je s'avonds fluitend omhoog gaat, zoals Schulte Northolt om te wat. Die deed dat, die had er echt aardigheid in om te gaan schrijven, maar dat, kijk, zo'n column, dat is een hobbeltje. Je hebt erover nagedacht, dan moet dat stuk geschreven worden, dat heeft een specifiek begin en eind, het moet ook nog een soort pointe hebben en that's it. En ik denk ook wel eens dat de prettigste manier waarschijnlijk van column schrijven is dat je er elke dag één moet schrijven. Je moet gewoon elke dag kan hij bommen. Je schrijft elke dag een column. Ja, dat is in zekere was, waarom je zoveel begaafder bent als je verbaal tekeer moet gaan, ja, dan wanneer op papier. Nee, kom ik terug op mijn antwoord. Dat twee verschillende activiteiten van de hersenen zijn. Is dat misschien dan, om het maar even met enige driestuiver psychologie te duiden, het kleine jongetje op het schoolplein dat gepest werd en zich moest verdedigen? Nee, ik geloof niet dat het daarmee te maken heeft. Voor zover dat in mijn psychologische make-up een rol speelt, is het meer dat ik mensen en hun gezamenlijke emoties eigenlijk nooit vertrouw. Hoe komt dat? Nou ja, omdat ik deze ongelukkige ervaring heb opgedaan. Heb je zo'n die overigens ook niet moeten overdrijven. Heb je zo'n verdrietige jeugd gehad? Nee, dat is absoluut onwaar. Dat is absoluut niet zo. Maar ik werd door andere kinderen beschouwd als iemand die anders was. Daar hebben kinderen een feilloos gevoel voor. Ik vond het natuurlijk heel vervelend, want mensen zijn enorm conformistisch en willen er graag bij horen en meedoen en zo. Maar, ja. Maar was je een jongetje dat van zich afbeet? Of liet je het gelaten over je heen komen? Nee, ik was niet zo'n erger van me afbijter, nee. Nee. Dus kan ik zeggen dat je nu alsnog wraak neemt op de grote wereld om wat je toen is aangedaan? Dat is zo. Je mag er alles van bakken wat je wilt. Maar wat vind je daarvan? Of is het onzin? Volgens mij is dat volstrekte onzin. Waarom? Och, omdat het lang geleden is en omdat ik. Omdat het hele theorie die zegt dat de mens eigenlijk in zijn eerste levensjaren psychologisch definitief gevormd wordt. Of gebroken. Gebroken of gemaakt, ja. Net wat je wil.
Daar geloof ik geen hout van. Ik geloof dat in zekere zin over een veel grotere stukken van het leven allerlei veranderingen mogelijk zijn en aanpassingen. Ben jij veranderd? Ja, zeker in zin wel, ja. Wanneer ben jij over de dood gaan nadenken? Nou, eigenlijk op het moment toen ik mijn leeftijd met twee vermenigvuldigde en de som, het resultaat van de vermenigvuldiging hoger was dan de gemiddelde levensverwachting van de Nederlandse man. Dus was rond de 38, 39? Ja, ja. Ik geloof dat je dan zo, hè, dan ben je 76, je plotseling realiseert de helft zit erop, terwijl je dan natuurlijk nog betrekkelijk jong bent. En toen sloeg de dood als een bliksemschicht in? Nou ja, bliksemschicht. Het is iets waar je over nadenkt, ja. Ben je bang? Nee, ik ben er niet bang voor, nee. Buiten het feit dat iedereen, het is niet zo dat ik de wens heb om spoedig te sterven, zo is het nou ook weer niet, maar... Maar zie je er naar uit in de zin van dat je erover nadenkt hoe dat dan zou wezen? Of? Ik zie er ook niet naar uit. Je hoopt dat het op enige wijze, voor zover de dood ooit prettig kan zijn, prettig geregeld kan worden. Dat je tijdens een aangename activiteit plotseling doodvalt. Zou je graag op televisie willen sterven in zo'n rechtstreekse uitzending? Nee, dat lijkt mij de meest gruwelijke ervaring die een mens kan hebben. Tommy Cooper is het gebeurd, maar hij stierf wel in het harnas natuurlijk. Ik weet het, ja. Maar bovendien, je weet dat ze dachten dat hij het speelde. En iedereen maar lachen. Terwijl er gelachen werd, tot bleek dat hij... He, misschien had hij nog wel gereanimeerd kunnen worden als ze er snel genoeg bij waren. Dat is waar, maar misschien gaan ze bij jou wel voor de tijdige reanimatie zorgen. Hoewel, ja. Je hebt die meneer Andersson van de gezamenlijkheid, althans van de NOS. En dat is dan een boven jou gestelde. Die verklaarde na twee dagen al in het festijn wat we de afgelopen twee weken hebben meegemaakt, dat jij te relativerend was. Dat dat nou wel weer genoeg was. Die woede die je bij mensen opwekt omdat je te relativerend zou zijn over wat er nu aan de hand is, over wat er vroeger aan de hand was. Hoe verklaar je die? Dat verklaar ik uit de stemming die ontstaat bij... ik moet onvermijdelijkerwijs hier de CNN-term breaking news gebruiken. Je ziet ook hoe dat hele circus op gang komt en in feite een soort enorme psychose, maar niet in de klinische zin van het woord, wordt er gecreëerd. En daarin pompen mensen hun emoties en daaruit krijgen ze ook alle emotionele materiaal aangeleverd. Dan wordt er een mening gevormd. En als er dan iemand komt die zegt van ja, wacht eens even, maar misschien is dat wel niet zo. Misschien is het wel anders of minder. Die hoe dan ook kritiek heeft op die gezamenlijke sentimenten die opgebouwd worden. Dus in die massale televisie, mediaverslaggeving en de relatie van de media, de mediaboodschap en de kijkers. Daar zit hem dat volgens mij in. En dan is relativeren, dat is net zoiets als iemand die op Koninginnedag zegt dat hij dat maar een flauwe poppenkast vindt en dat spoedig de republiek zou moeten worden geïntroduceerd. Het is een soort, men ervaart het als spelbreken en als verstoring van, en ze zijn verbijsterd en ontsteld enzovoort, maar het is tegelijkertijd, het is ook een mooie emotie. En het is een verstoring daarvan. Ik geloof dat daar de hoofdoorzaak in zit. Want ik zag jou dus de afgelopen dagen bezig. En ik wil best met je van mening verschillen of dit alles alleen maar terug te voeren is op het Israëlisch-Palestijnse geschil. Maar mij viel de aangenaam relativerende toon juist op. Dat heb ik overigens ook helemaal niet gezegd, by the way. Maar goed. Nou, ik kan maar één uitzending herinneren waar je dat duidelijk naar voren bracht. Dat bijvoorbeeld... Ik zei niet dat als dat probleem zou worden opgelost, dat het dan helemaal voorbij zou zijn. Mm-hmm. Het is één van de grote oorzaken van de problemen in het Midden-Oosten. Maar het is wel iets wat genoemd moet worden. En mij frappeerde ook dat dat niet genoemd mag worden. Tegen het zere been. Ja. Want? En ook dat Israël een slachtoffer werd genoemd. Ik zie, Israël is ongetwijfeld slachtoffer geweest in zijn geschiedenis, maar dat is het al enige tijd niet meer. Palestijn is een slachtoffer. Meer dan de Israëli's nu. Oké. Maar laat me dan even mijn babbeltje ook afmaken. Ik dacht juist, misschien relativeert hij wel helemaal niet om het relativeren, maar meent hij het echt? Als ik jou zie zeggen op televisie, heeft u wel eens de kaart van Afghanistan bekeken tegen zo'n presentator die je ook het zweet ziet uitbreken? Dan zie je meteen dat die presentator dat nooit gedaan heeft, maar dat je ook serieus meent. Natuurlijk meen ik serieus wat ik zei. Natuurlijk meen ik. Ja, maar het verhaal is altijd dat je... Ik relativeer niet om het relativeren. Ik meende volstrekt serieus wat ik zei. En bovendien had ik al anderhalve dag gedacht van...
wat is dit voor een eigenaardige manier van verslaggeving? Al die wentelende wereldtijdperken, begin- en eindigende eeuwen. Totaal nieuwe fases in de menselijke geschiedenis. De derde wereldoorlog. Dat ik echt dacht van, hier is iets buitengemeens aan de gang. En hier moet ik dan toch iets... Hier is kritisch commentaar geboden. Ben je nooit bang dat je zo relativerend bent? Laten we dat woord toch maar even gebruiken. Dat je er uitgedonderd wordt, dat ze je niet meer vragen. Nou ja, dat is een goed recht natuurlijk. Maar zou je dat betreuren of niet? Nou, laat ik eens iets heel ijdels zeggen. Dat zou ik meer betreuren voor Hilversum dan voor mezelf eigenlijk. Oké, maar je gaat ook altijd, hè? Wie je ook vraagt. Ja, dat is ook zo'n gerucht wat dan door de journalistiek verspreid wordt. Niet waar? Bij allerlei gelegenheden kan ik niet of ga ik niet omdat ik niet van spelletjesprogramma's hou. Nee, maar ik heb het over je bezigheid als commentator, niet als het serieus is en ik heb tijd. Ik moet geen college geven of ik ben niet meer vakantie, waarom zou ik niet gaan? Dat is ook zo merkwaardig. Het is een heel merkwaardig mechaniek dat het niet aan de mensen ligt die mij uitnodigen, maar dat het eigenlijk aan mij ligt. Dat je beeld verschijnt. Het is niet zo dat jij mij uitgenodigd hebt om in deze uitzending te komen, nee. Dat heb ik wel. Gisteravond stond ik al verslonst voor de deur en heb ik gebeld aan de voordeur van meneer Van Goh, ik mag wil ik zo in graag beeld in komen? De uitzending. He, alsjeblieft, ik ben zelfs bereid om daarvoor te betalen. He. Hoe verklaar je de vrevel van Jan Blokker over jou? Dat weet ik niet. Ik dacht dat vrevel zijn beroep was. Dus het ligt voor de hand dat hij vrevelachtig is ook over mij. Maar hij heeft zich vaak in grote woede uitgelaten over de Hilversumse zultkoppen. Maar uitgerekend in die categorie hoor jij nou juist niet thuis, toch? Zou ik jaloers zijn? Ik heb geen idee. Ik heb geen idee. Nodig Blokker uit volgende week. Nou, misschien moet ik dat maar doen. Maar mij viel ook op dat... je hebt geloof ik een redacteur buitenland van de Volkskrant... die zich ook in grote woede tegen jou keerde in het programma BMW. Ja, dat heb ik niet gezien, dat BMW. Omdat ik andere activiteiten had. Hij had een woedend hoofdcommentaar geschreven... wat krijgshaftig van toon was... terwijl jij een van je bekende relativering op de opiniepagina had toegepast. Ja, je ziet daar ook dat die... Hij wordt dus... Nogmaals, ik heb het van horen zeggen, dus ik ga af op wat ik heb horen zeggen. Die man was dus boos. En dat komt omdat hij ook dus kennelijk door de gebeurtenissen geëmotioneerd was. In die emoties heeft hij een beeld gevormd. Dat is verder allemaal prima. En als je dan dus iets zegt wat daarmee in strijd is, ja, dan beschouwt hij dat eigenlijk niet als een afwijkende opinie, maar... Het is eigenlijk al iets zondigs dat je het er niet mee eens bent. Dat je niet meegaat in die massaal gecreëerde emotie op dat moment. Daar gaat het volgens mij eigenlijk om. Als het geen opmaat... Ik heb die vergelijking al eerder gemaakt en het is natuurlijk gezien... de gebeurtenissen misschien niet in geheel terechte vergelijking... maar toch moet ik er vaak aan denken, de dood van Lady Di. Hè, waar ook een soort... gemeenschappelijke, haast wereldwijde emotionele bel werd gecreëerd. Hè, een soort van emotionele zeepbel in dit geval dan. Waarbij we ook toch getrakteerd zijn op de meest weerzinwekkende nonsens. Overigens ook toen in de kwaliteitspers. Hè, ook niet overal. Dat ebt weer weg. Maar het is wel opmerkelijk. En het heeft naar mijn idee te maken met dat mechaniek van die massamedia die dat dan zo massaal en intensief verslaan. En wie bepaalt dan wat de mening, de algemene mening in de massamedia zal zijn? Volgens mij niemand. Dat is iets wat als het ware langzaam langs de weg van de emoties tot stand komt. Het zijn meestal dingen die heel onverwacht zijn of een volstrekt verbijsterend karakter hebben, zoals die vliegtuigen die in die torens zijn gevlogen tegen het Pentagon. En het is niet zo dat één iemand zegt, we moeten er dit van denken of we moeten er dat van denken. Het is iets wat als het ware automatisch ontstaat. Het is een gemeenschappelijke emotie. Dan vertel jij in het openbaar dat je het meest geëmotioneerd was toen je een interview zag, geloof ik, met een blinde man die uit een van de torens tevoorschijn was gekomen en diens geleidehond uitgeput liggen. Toen schoot jij vol. Waarom vertel je zoiets? Want je weet heel goed dat een steen des aanstoot zal zijn. Nou... Ik vond eigenlijk het meest ontroerende moment dat die hond die eerst nog vrij kwiek in de camera had gekeken, die ging tenslotte slapen. Ja.
Dat de hoofdrolspeler in, althans dit kleine drama, ging slapen voor de camera. Dat vond ik eigenlijk niet alleen amusant, maar ook wel ontroerend. Maar mijn vraag was, waarom zeg je zoiets als je weet dat mensen daar aanstoot aan zullen nemen? Omdat ik je zei er nog bij, 5000 doden, of ik weet het getal niet precies, dat is een abstract getal, daar, ja. Daar heb je geen beeld bij. Omdat ik die emoties niet vertrouw. Ik denk dat dat een belangrijke rol speelt. Waarom vertrouw jij emoties niet? Waarom zouden mensen niet oprecht geschokt kunnen dat zijn? Dat zou best kunnen. Maar waarom maar niet? Mijn indruk is, althans, dat was mijn eigen ervaring, en je kunt helemaal heel moeilijk in de ervaringen van anderen treden, is dat als je die toeren ziet waar die vliegtuigen in vliegen, dat je verbijsterd bent, maar niet emotioneel verpletterd. Dat is het niet. Hoogstens komt dat later en dan krijg je al die individuele beelden in die lijn met dat stof en uitzendingen waarin mensen hun persoonlijke ervaringen vertellen die soms een buitengewoon curieus karakter hebben. Een gedeelte van die mensen in die tweede toren is gewoon, die waren al bezig om de toren te verlaten, is door het beheerspersoneel weer omhoog gestuurd. Ja. We hebben niks aan de hand en we've got everything under control. Ja, daar kwam de tweede. Ja, daar kwam dus net, ze waren weer bezig om naar boven te gaan, daar kwam de tweede klap. Dat zijn wonderbaarlijke, ironische ontwikkelingen natuurlijk. Ik vertrouw die grote emoties niet zo. Is dat omdat je eigen grote emoties niet vertrouwt? Ja, dat zou kunnen. Want ik zie je altijd als een romanticus, iemand die lijdt aan het leven. Klopt dat? Nou, ik geloof dat je dat een beetje overdrijft. Ja, ben ik gewoon. Ja, wat moeten we daar precies onder? Nou, kijk, de klassieke verklaring van de ironische, cynische, relativerende persoon is dat het daar gaat om de teleurgestelde romanticus. Dat is een. Of ik zo romantisch ben, dat geloof ik eigenlijk helemaal niet. Ben je teleurgesteld? Absoluut niet. Waarom zou ik in godsnaam teleurgesteld zijn? Omdat het leven je misschien niet gebracht heeft wat je ervan verwachtte. Ik verwachtte er niks bijzonders van. Dus het is alleen maar meegevallen? Ik heb nooit gedacht, laten we zeggen toen ik 20 was, het leven moet mij, ik moet captain of industry worden. Of, god noem eens wat op, piloot. Of, nee, dat heb ik nooit. Ik heb dat geen moment gedacht. Mag ik dan zeggen? Ik wou iets met boeken. Dat was eigenlijk zo'n beetje de enige concrete. Bovendien studeerde ik in de jaren 60. Toen ons door de autoriteiten werd verzekerd dat de gebraden duiven ons permanent het hele leven in de mond zouden vliegen. Dus je maakte je daar ook helemaal niet druk over. Maar kan ik dan zeggen dat het misschien allemaal meegevallen is, je leven? Of je nu zegt dat het tegenvalt of meevalt. Nou, we hadden het over het teleurgestelde romanticus. Nee, dat gaat steeds uit van de hypothese dat je aan het begin er een concrete voorstelling van hebt. Dan kun je zeggen dat het meevalt of tegenvalt. Maar ik had er helemaal geen concrete voorstelling van. Dus je was eigenlijk heel erg depressief? Nou, waarom zou je depressief moeten zijn? Het is toch normaal dat als je 20 bent dat het leven nog voor je ligt, dat je het leven gaat bevechten? Dat had jij dus helemaal niet. Nee, dat had ik helemaal niet. Nee, ik hoopte dat ik een rustige betrekking zou krijgen waar wat gelezen zou kunnen worden. Dat hoopte ik eigenlijk. Ik begrijp er niks van. Iemand die zo vaak en met zoveel verve op tv komt, die op zijn 20e zo'n gebrek aan ambitie tentoonspreidt. Hoe kan dat? Ja, de tv, dat is een volkomen toevallig ontwikkeling. Dat weet ik wel, maar je hebt je er toch gretig ingeworpen, of niet? Ik vind het toch leuk? Ik vond het wel leuk, ja. Ja, goed. Maar er is iemand die op zijn 20e een veilige betrekking zoekt. Je chargeert, nou, Maarten, ik geloof je niet. Ik ben pas op mijn 27e afgestudeerd. Ja, maar goed, dus ik had even jaar wel. Maar goed. Ik was wel blij dat ik een baantje aan de universiteit kreeg. Dat kan ik me nog als de dag van gisteren herinneren. Van potverdrie. Net precies het soort van baantje wat ik altijd op het oog had. Lekker rustig, een beetje lezen. Dus die wetenschap. Maar had jij dan zulke concrete voorstellingen van het leven? Ja, ik wou films gaan maken. Maar ja, dat kan niet anders zeggen. Het spijt me. Je belandt nou op televisie, okay. Maar goed, oké. Ik wou iets met geschiedenis. Dat vond ik wel leuk. Geschiedenis. Je was geïnteresseerd in boeken. Maar in boeken, daar zit toch ook vaak een wild leven, wordt ons daarin beloofd. Maar dat heeft je nooit aangesproken. Nee, ik ben helemaal geen wilde leven. Nee, dat is een... Ik heb die ambitie ook niet. Ik ben iemand die een wandelingetje in het park maakt en zo. Ja. Ik hou helemaal niet van reizen of afzien of kamperen of nou ja. Jouw leven draalt wat voort. Ja, zo zou je het beste kunnen zeggen. Ja, ja. Ik ben ook van mening dat, nu je toch het woord druilen gebruikt, dat het Nederlandse klimaat verreweg het mooiste klimaat ter wereld is. Omdat het altijd regent. Nou, een van de wonderlijkste dingen is dat uit metingen blijkt dat het in Nederland maar 6% van de tijd regent. Dat valt niemand op anders. Nou, deze septembermaand was de natste sinds 1854, heb ik gisteren op teletext gezien. Maar, dus dat is even een uitzonderingsgeval. Maar gemiddeld,
ook regent het maar 6% in Nederland. Ja. Dat betekent dat het 94% van de tijd droog is. Ja, dan sla je weer alle wapens uit handen, maar... En denk eens aan die prachtige seizoenswisselingen die we hebben. Die rustige zomers waarin het niet al te warm wordt. Die heerlijke winters waarin het niet al te koud wordt. Al die Nederlanders die eeuwig over dat weer zitten te zeiken, die zouden eens een zomertje in het middenwesten van de Verenigde Staten moeten doorbrengen. Of een wintertje in Canada. Je bent zelfs gestopt met roken, hè? Is dat met enig doel? Ik denk toch wel... Ik vond de eerste sigaret niet lekker meer. Hoe komt dat nou? Ja, geef daar eens een verklaring voor. Het is voor het eerst dat ik denk, het gaat niet zo goed met Maarten. Hij is gestopt met roken. Dat past niet bij hem. Nee, ik begrijp dus dat... Ik wil niet weer aan de sigaret helpen, daar gaat niet om. Jouw interpretatie van mijn karakter is een soort van ingebouwde zelfdestructie. Ja, natuurlijk. Een soort van exocet raket zonder een computertje erin. Juist. En maar drinken en maar roken, dat vond jij zo leuk aan je. Helaas. Nou, ik ben niet meer drinken opgehouden, dus daar hoef je nog geen zorgen over. Je hoeft maar voor de helft zorgen te maken. Oké, maar toch. Nee, maar het is gewoon even een aanduiding van het klimaat in je hoofd misschien. Dat je toch behoefte hebt om een iets gezonder leven te gaan leiden. Iets gezondere gedachten naar voren te brengen. Maar ik vond gewoon iets, wat zo ik al zei, ik vond de eerste niet lekker. Er is niks aan te doen dus. Nee, want dan wordt de tweede de eerste en zo enzovoort. Dus je bent van de ene op de andere dag zo gestopt? Ja. Geen probleem gehad? Geen enkel. Het enige probleem wat ik nog wel heb is bij het schrijven. Als dat slecht vordert, dan heb ik behoefte aan een sigaret, want die stak ik voren dan op. En terwijl daar nog helemaal geen wetenschappelijk onderzoek over is gedaan, zit er ongeveer één alinea in een sigaret. Oké, dus dat is 7 sigaretten per stukje? Ja, zeker. Dat rook ik zeker wel, ja. Maar jouw leven is dus een leven van een boterham met tevredenheid eigenlijk? Als je dat zo wil noemen. En terwijl je toch met zulke grote wereldbranden bezighoudt. Ben je ooit bang eigenlijk voor een derde wereldoorlog geweest de afgelopen tijd? Nee, hè? Nee, absoluut geen moment. Iemand vroeg mij in een of andere uitzending, bent u dan niet bang? Nee, geen moment. Kans natuurlijk dat wij hier getroffen worden, dan moet je... Wat heb je daarvoor nodig? Je hebt voor nodig symbolisch onroerend goed. He, dus dat is het Paleis op de Dam. Twin Towers, ja, het Paleis op de Dam. Of dat nou in het Midden-Oosten als een bekend doelwit wordt gezien. He, dat die terroristen bij een opleiding ook van... Kijk, u ziet hier Paleis op Hendrik de Keizer, Paleis op de Dam. Dat moet ook nog eens aan de beurt komen. Nee, dat zie ik dus niet zo zitten, eerlijk gezegd. Maar hier niet, maar misschien in Amerika wel. Waarom ben je zo luchtig over het idee dat terroristen drinkwater zouden kunnen vergiftigen? Dat kan. Dat kan. Maar het gekke is dat wat ze gedaan hebben zo extreem simpel is. En niet voorzien van allerlei draagbare massavernietigingswapens. Maar ze zijn gewoon aan boord van een vliegtuig gegaan. Dat hebben ze tegen die torens op. Het zijn symbolische daden. Naar mijn idee wel, ja. En zou het daarbij blijven? Dat weten we niet. Wat denk jij? Ik lees in de krant dat het Westen... West-Europa en de Verenigde Staten en nu in de komende decennia zullen veranderen in één groot Belfast of één groot Jeruzalem of een combinatie van beide. Dan zeg ik, nou, laten we dat nog eens rustig afwachten. Er wordt ook wel gemakkelijk als hypothese gegeven dat ons dit nu elke zoveel weken gaat overkomen. Maar ik weet helemaal niet of dat waar is. Ik ben zelfs overigens een warm supporter van de strijd tegen het terrorisme. Alleen de vraag is hoe je dat het beste aan kunt pakken. Maar volgens de grote denker Leon de Winter bijvoorbeeld, er zijn meer mensen die zijn mening aanhangen, is een strijd ter beschavingen. Ik vind dat een uiterst ongelukkige hypothese. Want daarmee creëer je natuurlijk de gedachte dat er twee goed onderscheiden beschavingen zijn, die bovendien antagonistisch tegenover elkaar staan. Het is al een heel lastig vraagstuk om te zeggen wat eigenlijk precies de westerse beschaving is. Als je zou zeggen dat een aantal West-Europese landen en de Verenigde Staten een gemeenschappelijke politieke en ook wel religieuze traditie hebben, dan kan ik daar nog wel gedeeltelijk in meegaan. Maar een islamitische beschaving is er helemaal niet. De islam reikt van Marokko tot het oosten van Java. Dus, en daar zijn enorme verschillen tussen. De meeste islamieten zijn helemaal geen fundamentalisten, zoals vaak als hypothese wordt gegeven. Zoals de meeste christenen geen fundamentalisten zijn, zoals de meeste joden geen fundamentalisten zijn. Dat je van de fundamentalisten het meeste last hebt, dat is een vraag, dat is vers 2. Mm-hmm. En als je natuurlijk die... dan als hypothese geeft dat die twee beschavingen tegenover elkaar staan, creëer je natuurlijk een soort van monolithisch vijandbeeld, want
als dat waar is, wat de Winter beweert, wat hij overigens natuurlijk uit dat afschuwelijke boek van die meneer Huntington heeft opgediept. Als dat waar is, is natuurlijk elke islamiet is onze vijand. Of dat nu een hele rustige, aardige man is die de hele dag achter een pc'tje op een kantoor zit. Of dat dat de neef van Bin Laden is die op een, weet ik veel, daar ergens in Afghanistan in die bergen rondhangt. Daar zien we geen verschil meer tussen. Dat lijkt mij dan wel een buitengewoon ongelukkige hypothese. Dus als het geen oorlog ter beschaving is, dan is het alleen een oprisping van fundamentalisme waar we last van hebben? Ja, oprisping. Het is vrij gestructureerd, naar we begrepen hebben. En je ziet dat je met, nogmaals, eenvoudige middelen verbijsterende resultaten kunt bereiken. Wat ik begrijp van televisie is dat er miljoenen mensen zijn die, ik wil niet zeggen in grote feestvreugde verkeren, maar toch wel een diepe instemming met hetgene wat er gebeurd is. Ik twijfel er geen moment aan. Waarom val je dan bijvoorbeeld een Pim Fortuyn aan als je zegt het wordt tijd voor een koude oorlog tegen de islam? Omdat dat levensgevaarlijk gelul is van Pim Fortuyn. Moet je hij uitleggen. Hij is een hele intelligente man. En zou waarom is dat, levensgevaarlijk gelul? Omdat je dan dus weer dat coherente, monolithische vijandbeeld creëert dat alle aanhangers van de islam, wat ze ook, of het nu die brave Alawieten in Turkije zijn, of fundamentalisten, die scheren dus allemaal over één kam. Maar misschien bedoelt hij wel de agressieve variant van de islam. Nou, dat heeft hij dan dus niet gezegd. Of jij citeert verkeerd. Nee, ik heb het letterlijk geciteerd. Nou, dan koude moet, oorlog moet hij zich diep schamen. Hij moet zich diep schamen. Ja. Begrijp je niets van zijn onrust en van zijn angst? Daar begrijp ik wel iets van, maar het is niet verstandig. Waarom is het niet verstandig? Mag je dat niet zeggen? Zijn er dingen die je niet mag zeggen? Omdat het generalisaties zijn die niet juist zijn. Ja, daar houdt het toch een beetje mee op. Ik bedoel, het is toch evident dat ook de meeste moslims in West-Europa, dat er geen fundamentalisten zijn. Die zijn er wel bij. Maar uit het opinieonderzoek blijkt ook dat 48% kan zich er in zekere zin wel in vinden en 5% heeft een diepe instemming. Nou, 5% heeft een diepe instemming. Ik denk dat je dan zo'n beetje in de fundamentalisten zo'n beetje als groep hebt. Dat is 5%. Dat betekent dat 95% het dus niet is. Mm. En dat 95%. In feite laat je dan je beeld van die 95% bepalen door die 5%. Maar misschien is dat ook wel een hele gevaarlijke 5%. Ik bedoel, we laten en zolang ons beeld, je zo weinig hoort van de resterende 95% om daartegen te protesteren, wordt het voor de eenvoudige autochtoon ook wat lastig Dat is natuurlijk altijd het probleem van de zwijgende meerderheid die in het algemeen betrekkelijk verstandig is, maar die laat niet van zich horen. Oké. Dus het idee van Fortuyn dat er een soort vijfde kolonne is die ons bedreigt, daar kun je ook niet in vinden. Nou, dat is nou weer een heel ander vraagstuk natuurlijk. Dat is een logisch een vijfde kolonne kan namelijk heel erg klein zijn. Heel klein vijf kolonnetje. Hè. En toch heel effectief. Omdat het natuurlijk gebleken is dat die lui die dit soort van plannen hebben, dat in feite verreweg de beste plek om je te verbergen is natuurlijk niet in Afghanistan of in andere onherbergzame oorden daar achter het Midden-Oosten. De beste plek om je te verbergen is hier. Ja. Je hebt toegang tot geld en reismogelijkheden, alles is mogelijk. En je bent heel lastig te traceren, want aan de buitenkant kun je niet zien of iemand fundamentalistische neigingen heeft of van plan is suïcide te plegen in een vliegtuig door tegen het World Trade Center aan te vliegen. Hè? Dat kun je aan niemand zien. Sterker nog, het waren lui die net de studies deden en die ook een glaasje dronken. Dus nou ja, dat is al sowieso geheel in strijd met de regels van de Koran. En die, ik begreep ik, in Las Vegas naar de show gingen kijken. Denk je dat ze allemaal precies geweten zo wansmaak als de gemiddelde andere burger. Denk je dat ze allemaal geweten hebben dat ze eraan zouden gaan door tegen die torens op te vliegen? Dat denk ik wel, ja. Of zou er maar één zijn niet geweten heeft die achter de stuurknop ging zitten? Dat weet ik helemaal niet. Maar wat schat je? Dat ze het allemaal geweten hebben, ja. Dus dan beweer je serieus dat die mensen 2 jaar lang van alle geneugten van het Vrije Westen geprofiteerd hebben in de wetenschap, dat ze voor de heilige strijd. Daar kun je psychologisch er wel iets bij voorstellen. Het gek is dat je van een eenvoudige burger met kleine genoegens niks begrijpt, maar hier, dit is toch goed te begrijpen. Ik zou juist denken, als je nou zo streng in de leer bent, dan wil je dat ook niet. Dan leef je oppassend. Of zou je niet juist denken dat die kleine zonden tenslotte gecompenseerd zullen worden, nietwaar, door die enorme kladdige dutch die je gaat organiseren, waarmee in feite alles als in een soort van reuze catharsis zal worden opgelost. En daarmee ben je ook weer schoon van binnen. Ja, catharsis. Bush, valt hij mee, valt hij tegen?
Nou, de eerste dagen viel hij natuurlijk bitter tegen. Dat komt die man de minst verbaal begaafde persoon van het westelijk halfrond is, zo'n beetje. Hij moest gewoon briefjes voorlezen, hè, ja, van dat was, diep, diep droevig. En daarna is het wel wat beter gegaan. En ik moet zeggen, ik vond die toespraak in het congres, gezien de omstandigheden, de context, vond ik dat effectief werk. En vond je hem ook redelijk? Of vond je hem te krijgshaftig? Ik vond hem in... Nogmaals, gezien de omstandigheden kon ik het begrijpen, maar ik denk dat, dat sommige uitspraken, beloftes, bedreigingen op termijn simpelweg niet waargemaakt kunnen worden. En in die zin... Dat is retoriek voor het thuisvond. Ja, in die zin vind ik dat niet verstandig, want daar kun je tenslotte natuurlijk toch op afgerekend worden. En dat heeft te maken met mijn weerzin tegen, het idee dat het een oorlog is. Want dan wordt toch steeds de suggestie gewekt, en dat was daar retorisch toch ook weer het geval, dat dat gewonnen kan worden en dat dat bovendien met betrekkelijk traditionele militaire middelen gewonnen kan worden. En daar geloof ik helemaal niets van. Ik denk dat het helemaal niet gewonnen kan worden. Nou, ik denk wel dat als je die bestrijding, als je die effectiever maakt dan die was, en als je dat internationaal coördineert, wat allemaal overigens enorm lastig werk is, dan kun je niet beslissend winnen, maar je kunt de kans op, die kun je significant verkleinen. En dat is natuurlijk toch de moeite waard om dat te doen. Dan heb je Chris van der Heijden die in de Volkskrant schrijft dat wij voor de derde weg moeten kiezen. Ja, dat is een ongelukkige vergelijking die dateert uit de tijden van de Koude Oorlog. Dat je kon dan niet voor de Sovjet-Unie kiezen, maar ook niet voor de Verenigde Staten. Je moest een soort middenweg bewandelen, een soort linksigheid zonder communisme, voor het communisme te kiezen. Dat was het in grote trekken. Ik zie helemaal niet in waarom we hier een derde weg zouden bewandelen. Ik bedoel, de strijd tegen terrorisme, prima. Je kunt ook een zeker gevoel van solidariteit met de Verenigde Staten hebben. Daar zit ik helemaal niet mee. Zonder overigens in alle denkbare opzichten de Amerikaanse retoriek te hoeven te delen. Ik vond dat ook bij Kok eigenlijk een rare, ongelukkige tournure. Dat hij eerst heel verstandig Kokkiaans reageert. Van waardigheid en gepaste middelen enzovoort. En wie had nou toch van Kok verwacht dat hij enkele dagen later sonoor aan publiek zou verklaren dat Nederland in oorlog was? Ik geloof dat hij daar ook weer een beetje spijt van heeft gekregen. Dat was omdat Bolkestein had gezegd dat hij die waardigheid gemekker aan de zijkant vond. Ja, wat een onzin. Ik hoorde de Franse president, waarvan ik bepaald geen groot supporter ben, een wonderlijke harlekijn die Chirac, maar die hoor ik zeggen, nee, het is geen guerre. Dat legde hij keurig uit en toen zei hij ook nog, je moet de gepaste middelen en we moeten daar goed over nadenken. Terwijl hij toch ook solidair is met de Verenigde Staten. Waarom mag Chirac wel wat het blijkbaar kleine bondgenootje niet mag? Dat vind ik een beetje vreemd. Wat Chirac zei, vond ik volstrekt redelijk. Daar was ik het helemaal mee eens. We hoeven toch niet allemaal als dominee Blair te opereren. Viel hij te veel van Vazal? Nou, het woord vazal, het is een bewuste keuze en Engeland denkt zijn positie het best zeker te kunnen stellen door die rol van trouwe bondgenoot te spelen. Het is meer, ik heb nooit veel opgehad met die retoriek van Tony Blair, dat is het meer. Die wekte mij altijd een zekere, je denkt altijd van man was dan dominee geworden. Dan komen we weer terug op die felbeleden emoties die je wantrouwt. Ja. Wat wantrouw jij het meest in jezelf? Kleinzieligheid. Pijn, bang voor pijn, of geestelijk gesproken. Dat je kleinzielige reacties vertoont. En je hoopt dat je met het klimmen der jaren en zeker een zenachtige visie op het leven krijgt. Je ziet zo'n vent staan die zo'n grindtuin staat te harken. Je denkt van dat is mooi werk, lekker rustig. Beetje mot. Ben je sinds het stoppen met roken in zen geraakt? Nee, helemaal. Ik geef dat metaforisch, je dat. Maar goed, en als compensatie voor het druilerige bestaan, als een boterham met tevredenheid tot je komt, wil je groots en meeslepend leven op het scherm. Met verbale brieën en relativerende uitdagingen. Nee, ik wil helemaal niet groots en meest. Als er nou iets klein is, is het wel het scherm natuurlijk. Nou, als je de woede van half Hilversum over je heen haalt door aan de relativitis te lijden, zoals ze beweren, dan is dat toch iets van groots en meeslepend. Ja, ik ben hier toch geneigd om te zeggen, Hilversum zou eens, als het half Hilversum is en we hebben, dat zouden we eens moeten onderzoeken. Volgens mij valt dat allemaal erg mee, maar de mensen die zo boos zijn, zouden zich eens moeten afvragen waarom ze zo vreselijk boos zijn. Waarom niet het mogelijk is dat iemand een andere opvatting heeft, wat hij bovendien
vrij redelijke argumenten voor heeft gegeven. Maar of het niet mogelijk is om er net een slag anders over te denken dan zij doen. Je zegt het nu zo argeloos en zo keurig, maar het komt volgens mij omdat iedereen voelt dat jij een duivels plezier hebt in die relativitis. Nee, dat is niet zo. Ik zeg gewoon wat ik ervan denk, wat ik bedacht heb. We zijn aan het eind van het gesprek. Er komt geen derde wereldoorlog. Nee, er komt geen derde wereldoorlog. U hoeft niet te hamsteren. Je kunt al die flessen slaolie die je gekocht hebt, die kun je dus weer misschien met Koninginnedag aan de man brengen. Wie zal het zeggen? En daar vind ik heeft de overheid gefaald. De overheid heeft zowel in Amerika als hier een belangrijke bijdrage geleverd aan het kweken van gevoelens van angst en onzekerheid die in feite niet terecht zijn. En wanneer heb jij wel eens ongelijk gehad in dit soort situaties? Ik heb regelmatig iedereen die in het openbaar zijn mening geeft en die de suggestie wekt iets verstandigs over de toekomst te zeggen, die maakt geweldige fouten. Eigenlijk valt er over de toekomst niks verstandigs te zeggen. Wat is jouw geweldigste fout geweest? En dan kunnen wij toetsen thuis. Dat heb ik natuurlijk freudiaans verdrongen. Maar ik ben ervan overtuigd dat ik er regelmatig volledig naast heb gezeten. Nou, noem eens een voorbeeld dan. Ja, dat kan ik zo gauw niet verzinnen. Dat kan je wel verzinnen. Of vindt Maarten van Rossum zichzelf zo onfeilbaar dat dat uit zijn geheugentje gedist is? Het is verschrikkelijk dat ik het moet zeggen, Theo. Maar ik herinner mij nu vooral gevallen waar ik gelijk had en anderen niet. Ja, dan kan ik er ook niks meer aan doen. Nee, dat is best maar verstandiger dat ik dat niet vertel dan. Het was fijn dat je er was. Dank je wel.